Omdat het seizoen in de kasteeltuin nu noodgedwongen later begint, hebben we de kans gehad om nog 1 kamer extra aan te pakken. En kijk hoe mooi de salon geworden is. Ook bij de restauratie van de salon hebben we natuurlijk eerst weer historisch onderzoek gedaan. En op deze foto's uit 1911 ziet u dat de kamer heel erg donker was. Als u dat vergelijkt met de foto's voor de restauratie, nou, toen zag het er zo uit. U ziet het verschil. Uit onderzoek bleek dat in deze kamer tot in het begin van de vorige eeuw goudleerbehang tegen de muren heeft gezeten. Zeer luxe. En dit is dat goudleer. We hebben een paar stukjes teruggevonden toen de lambriseringen gerestaureerd werden. En moet je kijken hoe mooi dat dit echte leer bewerkt is. Hier libellen erop, bloemen erop. Extreme luxe. Dat is tegenwoordig natuurlijk helemaal niet meer te betalen. Maar toen vonden we in België een partij antiek goudleer behang. Dit is van papier, maar moet u kijken als deze kamer opnieuw gedaan is, hoe ontzettend mooi die geworden is. De sfeer van vroeger is weer helemaal terug. Dat kunt u zien als u de komende keren bij de kasteeltuin op bezoek.